Ora cubo futuro pinta escuro e ora cutin sombra nanta luz. Ora bomente curva tá cansar e bo não tem coragem e ninguém nem começar. E ora cubo sabe que porque e vida não tá palavra nada tem de curar tu me que pa usar. Abre slot nang, kibre lock nang. Ate yabi che cadena van pa los nang. Fenos mente, scoe pa emancipa, mentalmente libera, educa y nivela. Sin purba stop, nos no está stop nang. Mister tabong equipa, de conocimiento Mr. Ding. No por baitilante si un sadi unda no está ping. Nang a ping y destruí, causa destrucción con los mies tengo construí. Opi a pai perdi, desarrollo de nación completo interrumpi. Y no por hui foi de sweep, da di biba sin aquí. Mas que tempo cambia, e te mostra mis cosas. Tu lata ting este carpata para salva pueblo. Tu na borumang na manang junto llega leu no. Quite cadena fe celebro. Lo que tuvo que poner un mente ribache y pueblo liberar con su cadena non quebrar. Quebra tu patrão chico da tene nos vontade escura. Dura non ci riba cama che dia ta mire luz. Cadena nandi passato cu ta pisa nos cruz. Ora liberação nos por baitilandi como corazón leño de espíritu fuerte. Nos Mr. Hanya trofeo patasina valiente. Mi deseo tapa nos copa y gane fuente. Cutas tropa nos tita mental independiente. Nuestra traja de raíz con por exterminar. Esta está dedicada y también determinar. Saki cota libertad. Ora por beneficiar. Y un país cota completamente liberar. Ey, la revolución no tiene fin. No. La dunta para nos pulmón. Nada. Como país nos tiene decidir. Ando scoe pa unión. Ey. Ora cubo futuro pinta escuro e ora cutin sombra nanta luz. Ora bomente curva tá cansa e bo não tem coragem e ninguém nem começar. E ora com bom salo que você e vida não tá palavra nada. Tem de curar tu me que pa buscar. Bom dia. Prazer que nós temos nós temos, nós estamos suposto ter 3 guests. Nós temos Wilhelmina, Sulaika del Sol e também Edison Costa. A minha irmã, Sulaika, minha história, bom dia. Sulaika, contente com você? Bom dia, danke pela invitação, contente de ver. Edison, está na Canadá aí. Sendo bom, Mike. Sim, bom dia, Turete, danke pela invitação. Aqui vamos começar. Vira frio, acaba, pero não tem. Ok. Olha, nós começar, não tabisa, nós começar com o esquema que tabisa, o que o governo diz, o governo também assim, nós começar, não? Então, belangrijkste punten: mondkapjesplicht, de winkels, openbare gebouwen, hoger onderwijs in kappen, QR-code voor sportscholen en alle amateursporten, musea. Concepción tem com 18 anos. Eu consigo de manter a distância 1,5 metros de contra. Eu consigo para evitar de tempo na casa. Então, evitar hora de fila, ter caminhada possível. Também acerca QR Code obrigatório ali para trabalho.
se não tem bem trario hoje, a disse que na cabeça tende o televisão assim, com se liga de câmera está transmitindo live, a discussão candela que vai ter dentro de câmera, aunque quando está o outro primeiro, então o que e QR code tem que para poder entrar nem essencial as winkles, que decidir que será por estar com que tratamento outro não que tomar injeção tem na funda. A mim você primeiro é de você começar com ladies first, you like that. Wow, a mí está lo cual tres adelante ayer best wel ver gaan. A sombra, bueno, não praticamente de bezig está casi turgente su libertad na dia para dia menos. O mestre de mostrar algo para por hasi algo outro e eigenlijk libertad mais. Então, hoop je não está bezig está beseffen sei, na mi parecer, aunque com toch wel lang wat mira kennen aan te virando mais critici, para sobre nada me te mira com aí passar, hora que a pandemia começar, não estava tem vacuna, não estava tem nada, então eigenlijk tá mesmo coisa, com a hora que a vira pior, com tem, compreender, dus er kita nut, eigenlijk of kita verband bisa correndo meester por overleg QR code, anto combatimento de vírus bambisa. Ik was erbij asina leu ku hende nan ku tuma injection na februari agora que nan por haya code pero na noti mester de demonstrar ku nan no haya e vírus de momento anto si nan tem QR code e nan ta contagia nan si por cada outra gente também vou compreender então é quase nota quadra de kijk wat de bisa van boke beperk besmettingsgraad. Sim, Edison. Sim, en dan kun je QR code, bono sa kun nanting e virus no so para bom, si bo atuma injection se no que médico bono por contagia antomiti e virus atrove. Sim, então de bisa tem algo, mas tem andere gedachte para puxar na grande escala assim, para sobre e não tem next marca mas com combatimento de vírus. Sim, então isso aqui como contestar Edison. Na Holanda, o que tem evento caminho da QR code só por a direita. Na Raia para começar milhões de contaminar com ainda na saque tá vira mais grande. Que coisa passa com o relacionamento tá compreender, nós não está compreender o que está passando, Edison? Bom, a mitad manejo laica a bisa acaba com a maioria de coisas que está passando aqui não make nenhum sense. Passou da maneira coisas que ainda está juzgando, tratando como criminal, sem que cometer nenhum crime ainda. Vai compreender? Da maneira que bisami, ok, mita cuebu será, passou quizás no futuro, vou portar arma que pode matar ainda. Com e coi pode make nenhum sense. Vai compreender? Me não tinha arma agora que vou não pode provar que me tinha arma, pero bota base que acaba tá pensando como bota vai no futuro of agora que será tu porta para mim, será me de minha casa, para sombra quizás no futuro me tinha arma que eu pode matar ainda. Não tá make nenhum sense na nenhum caminho. Basta eu vou talaga mi kora riba pelikula report, mensaje basawa ke. The Minority Report nanta trata lo baka bibisa agora que boti samenleving caminho com bota tratar of bambisa encarcelar por cometer possível crime para sombra botin certo gente não se berekening que supostamente a base da berekening abolo porta potencialidade para vai cometer crime. Então a base desse já baboro com Yes. Então coisa não por. Não, sim, não por. Então interessante tá com NOS cabia se uma investigação caminha nem Rutte, nem do Jong não quer aparecer
pero la kami pone cara di heen en anku a krabbel terug. Ons ta mira Diederik Gommers, kuta eigenlijk nada mais goed voorzitter, president die intensive care unit, no? En tour que gaan um pida coisa, o eta basta com book no intense. En vooral van Diederik tour ta busca modi gana dos placa for GC. Agora também saco, agora realizar com ela bem muito dilante, então tem dia quer que tá autoridade, então bisa consta que me será bisa, passou esse problema tá, se para vacinar, não vacinar, se não se concentrar que não poder de, tá bom atender, então até que o governo ribe hecho, com bem promete que o Covid vai quebrar a capacidade de intensive care na Holanda, de hospital, de personal, pagar ainda qualquer. Tem nada mais a contestar. A Totanya é outro também, tem os olhos, os Skypers, se que nós besturen também, ja, na hora do meegesleept, tem estratégia de governo, pero fora de hora, Camila, que problema está a aparecer na China, não me será concentrado em ciência by the hospital, ciência by the intensive care, sino, tackle é problema para pôr, assim seguro que ele não está virando, não está dentro do hospital. Então, o tratamento não estava válido para sobra. Se você não quer dentro do hospital, então, o não tem vacuna, tem outra forma, não. O se pode tratar ele, chega e ajuda no sistema imune. Então, está difícil para você tratar, mas tem água, esses 4 dias não como está dentro de quarentena, nada, não está assim nada, teora não tem de ir ao hospital. Então, não sei só, não atrás de ziekenhuisbedden dan tampoco de afgelopen jaar. Dus door mesmo gosto. Juist, mesmo custo nada eigenlijk bijendo atrás. Paso bijvoorbeeld aqui na Canadá, se é problema da ICU, que não tem espaço, com bem e não tem que tradem ICU tá perdendo no trabalho, então riba que ponto não tá perdendo no trabalho, doctor não e nurses não tá perdendo no trabalho. Pasombra não que vacuna, então tinde não usando o pretexto de que não é vírus acaba, não vira malo, não cria uma imunidade natural, acaba contra o vírus, de como ministério de extra proteção, então por alguma proteção que da pini, for de source que já sali na claco, 6 para 7 luna e tá protegido, de como ministério algo de mi curpa mes a brinca acaba. Então, Bayendo back no ponto que nós começamos com ele também, é assunto de QR Code, com vacunação, custa cinta também, tá? Com ele não tá assim como se fosse, se vai vacunar, vai salva de vírus. Cabe ser nota realidade. Tem prova não suficiente aqui na caminho, minha mesa, essa calculação que tá mostra, que de 22,3% de gente que está hospitalizado agora aqui em Canadá, tá gente que não chama cases not yet protected, partially vaccinated and fully vaccinated. Pero ora vou ler aqui com cases not protected. Cases not protected include those whose episode that occur less than 14 days after their first dose. Dus esse não que bisa que se babira malo entre 4 dias depois que a vacuna também bota word considerar cases not protected. Dus anche minha vacuna of me ta fully vacuna se 4 dias não passa depois que me toma medidas prek também me ta word considerar not protected pero me tem que a minota Ons heb je een bekken zitten. Ons hebben Willem het ding. Willem, goedemorgen. Goedemorgen. Sorry hoor dat ik zo laat was. Nee. Even de tijd vergist. Wij waren... We hebben het goed van jullie geleerd. En Willem, ik ga 2 video's van wat wij gisteren gezien hebben. En dan ga ik jou een paar vragen stellen. Want ik sta nu helemaal versteld. Want iedereen wil kijken naar nu ongevaccineerden. Maar men kijkt niet zoals NOS deed naar de manier waarop de crisis begeleid werd door de regering. En waarin fouten zijn gemaakt. Geconstateerd ook. Laat me even
even de video's halen, want ik sta helemaal versteld. En ik kijk naar de body language van zowel Rutte als die van De Jonge. Daar gaan we dan. In Rotterdam heeft de GGD al Deze. 1. Het dringende advies 1,5 meter afstand te houden. 2. Het thuiswerkadvies geldt nog steeds. En dat scherpen we aan naar werk minimaal de helft van je werktijd thuis. En 3. We geven opnieuw een dringend binnenlands reisadvies. Mijd drukte onderweg en reis buiten de spits. Het volgende dat we hebben besloten is dat mensen met ingang van zaterdag 6 november op meer plekken het corona-toegangsbewijs moeten laten zien. Vanaf zaterdag komen daar andere locaties en gelegenheden bij. En ik noem de belangrijkste. De buitenterrassen in de horeca. Een aantal zogeheten doorstroomlocaties, zoals musea, kermissen en braderieën. Het coronatoegangsbewijs wordt verder verplicht in de georganiseerde amateursport vanaf 18 jaar. Voor het publiek en sporters binnen en buiten. Hetzelfde geldt voor toneelverenigingen, koren en andere culturele verenigingen, ook vanaf 18 jaar. We maken 1 uitzondering voor evenementen en wel voor georganiseerde jeugdactiviteiten tot 18 jaar. Tot slot komt er, ook vanaf zaterdag 6 november, een uitbreiding van de mondkapjesplicht. Die geldt nu alleen nog in het openbaar vervoer en op bepaalde delen van vliegvelden. Vanaf zaterdag zijn mondkapjes ook weer verplicht op de stations en perrons en op het hele vliegveld. Verder geldt vanaf dan opnieuw een mondkapjesplicht voor alle publiek toegankelijke binnenlocaties, zoals overheidsgebouwen, winkels, bibliotheken, ziekenhuizen en verpleeghuizen. Daarnaast in het middelbaar beroepsonderwijs, het hbo en de universiteiten als mensen van A naar B lopen. En verder worden mondkapjes weer verplicht voor alle contactberoepen. Van de kappers en de masseurs tot de nagelstilisten, maar met uitzondering van de sekswerkers. We hebben bewust ook gekozen voor maatregelen die wel beschermend zijn, maar voor het grootste gedeelte van de mensen, voor de grootste groep, de mensen die gevaccineerd zijn, zo min mogelijk beperkend. En voor maatregelen die snel in werking kunnen treden, omdat ze al in de wet staan. Maar dat geldt niet voor een aantal maatregelen die we waarschijnlijk nodig zullen hebben als we de trend niet weten te keren. En daarvoor bereiden we wetswijziging voor. Deze maatregelen gaan dus niet meteen in, maar die bereiden we voor. En dat vergt veel overleg, bijvoorbeeld met werkgevers en werknemers. Dat vergt instemming van het parlement. Dat vergt tijd en zorgvuldigheid. En aan de hand van een nieuw OMT-advies zullen we de situatie opnieuw beoordelen. En op 12 november willen we besluiten of en hoe we verder gaan met deze maatregelen. Het kabinet leek de afgelopen weken de geesten rijp te maken voor maatregelen speciaal voor niet-gevaccineerden. Dat die bijvoorbeeld niet het restaurant meer in mogen. En nu komt u toch met maatregelen die voor iedereen gelden. Waarom is dat? Ja, ik ben het niet helemaal eens dat dit maatregelen zijn die per se even lastig zijn voor iedereen. De mondkapjes wel. Thuiswerken. De mondkapjes wel en het thuiswerken. Maar de uitbreiding van het coronatoegangsbewijs, dat raakt natuurlijk toch wel degelijk. Uiteraard ook de mensen die wel gevaccineerd zijn, want die moeten op meer plekken die QR-code laten zien. Maar de mensen die niet gevaccineerd zijn of de ziekte niet eerder hebben doorgemaakt, die moeten zich dus eerst laten testen om nu op veel meer plekken naar binnen te kunnen dan ze konden. Dus er is wel degelijk een onderscheid tussen gevaccineerden en niet-gevaccineerden. En daarnaast zijn er ook maatregelen, heeft u helemaal gelijk in, zoals de mondkapjes en het thuiswerken die voor ons allemaal gelden. Wat zegt zo'n QR-code dan eigenlijk nog als je er toch corona mee kan krijgen? Dat is een goede vraag, die wordt veel gesteld. Maar ik denk dat we daar ook wel heel precies in de cijfers moeten zijn. Mensen die zijn gevaccineerd, die hebben sowieso heel veel minder kans om een ander te besmetten. Heel veel minder kans om zelf de infectie op te doen, zelf daar echt ziek van te worden. En nog heel veel minder kans om die infectie op een ernstige manier door te maken, waardoor ze ook daadwerkelijk in het ziekenhuis zouden komen. Dus het gebruik van die coronatoegangsbewijzen is voor mensen die gevaccineerd zijn een behoorlijk veilige oplossing. Zij het nooit helemaal waterdicht natuurlijk, dat kan ook niet. Het is risicoreducerend, maar het risico is niet nul. Ook bij het gebruik van die coronatoegangsbewijzen is voor ongevaccineerden het risico het grootst. Omdat zij de grootste kans hebben om zelf besmet te raken en ook de grootste kans hebben om elkaar te besmetten. Dat zie je ook als je kijkt naar wie besmet wie, de transmissieparen in de onderzoeken van het RIVM, dan zijn het met name ongevaccineerde mensen die ongevaccineerde mensen besmetten.
Ja, eerste reactie Willem. Veel leugen, veel hypothese, veel fouten. Dit zijn hele slechte acteurs. Als we in een democratie leefden, dan hadden we ze al lang weggestuurd. Maar het is duidelijk dat dit soort leugenaars aanblijven, omdat er geen democratie is op het moment. Ik denk dat jullie dat in Curaçao ook hebben meegemaakt. Je kan kiezen wat je wil. Uiteindelijk krijg je Agenda 2030. Dus dat is mijn eerste reactie. Ik denk dat we dit soort figuren echt moeten negeren. Niet naar luisteren. Ik spreek veel mensen die dan de moed in de schoenen zakt. Maar realiseer je dat er geen mandaat is. Dit zijn mensen die in mijn ogen een coup hebben gepleegd. En die zouden niet gevolgd moeten worden. Daar moet je maar aangifte tegen doen. En ik hoop dat ze zo snel mogelijk voor de rechter komen. Dan ingaand op een paar specifieke leugens. Nou, wat Rutte heel goed doet, en de jongen die kijkt het goed bij hem af, is dat ze constant een stukje waarheid verpakken met een hele laag leugens eromheen. Het argument van disproportionele maatregelen pareert hij door te zeggen, nee, er is wel degelijk onderscheid gemaakt in de maatregelen voor mensen die wel en niet gevaccineerd zijn. Daar doet hij net bij alsof het een heel positief punt is. Maar in werkelijkheid geeft hij gewoon aan dat er zonder wettelijk grondslag gediscrimineerd wordt. Ja. En dat is heel opvallend, dat hij daar ook door journalisten eigenlijk niet voor wordt neergesabeld. Want hij zegt dus van ja, het doel is segregatie. We willen een twee-stromenbeleid. We willen mensen, tweederangsburgers en eersterangsburgers. Er zijn er nog heel wat andere opvallende opmerkingen die hij plaatst. Vrijwel alle maatregelen die wordt genoemd. Voordat je de andere opmerkingen neemt. Ja. Je ziet wel dat de pers samen wil werken van, wij zijn gevaccineerd, je zal ons niet raken, de anderen wel. Dus ze spelen heel goed om die twee een onderscheid te maken van, jij bent beter dan de anderen. Is de gevaccineerde beter dan de niet-gevaccineerde? Nee, helaas is het tegenovergestelde waar. Zeg maar, als je wetenschappelijk kijkt, dan zie je dat de prikjes niet datgene doen wat er is beloofd. Ten eerste geven ze dus geen langdurige immuniteit. En dat is de definitie van een vaccin. Dus dit zijn geen vaccins, het is heel duidelijk gentherapie, ook experimentele gentherapie. Maar hetgene dat eigenlijk al vanaf het begin duidelijk was, luchtweginfecties kan je niet oplossen met prikjes die geen steriele immuniteit geven. Dat is immunoglobuline A. Die wordt vooral in de mucus aangemaakt. Dat was van tevoren bekend dat dat niet zou gebeuren. Dus dat mensen die een prikje hebben nog steeds besmettelijk of infectieus zijn, dat wisten we al lang. Dus de QR-code is nooit ingevoerd om iets te doen voor de gezondheid of om infecties te voorkomen. Is echt een maatregel om controle en toezicht te houden. Dan over dat woord van Hugo de Jonge, transmissieparen. Ik wil mensen er echt op wijzen, transmissieparen is een niet bestaand iets. Dat is een pseudo-grootheid. Wat ik daarmee bedoel, dat wordt gebruikt in het modelleren van dit soort tabellen te maken. Met van die bolletjes om te laten zien wie nou uiteindelijk besmet of infecteert. In realiteit bestaat het niet. En is het een leugen in de zin van dat als je kijkt naar de virale dosis, is die puur persoonsgebonden en heeft het vrijwel niks te maken met of je wel of niet geprikt bent. Dan het gezondheidsaspect van het prikken. Wat we helaas zien, is dat ze niet alleen niet werken, maar dat ze op korte termijn ernstige bijwerkingen kunnen veroorzaken. Nou, gelukkig zijn de mensen die eraan sterven, dan moet je denken 1 op de 1000 tot 1 op de miljoen. In die range, omdat er zo'n onduidelijkheid is over de cijfers. Maar er sterven dus zeker bij de jonge groep mensen veel meer mensen aan het prikje dan aan COVID-19. Dat zijn gewoon de harde feiten. En daarmee is het een grof schandaal. Nu gaan we een tweede effect zien. En dat is iets waar we ons wel zorgen over kunnen maken. En ik wil niet mensen in een hokje stoppen. Er wordt veel gesproken over de pandemie van de ongevaccineerden.
ik ben bang dat we eigenlijk het tegenovergestelde zullen zien. Want wat die prikjes doen, is het ontregelen van het immuunsysteem. En je zou bijna kunnen zeggen dat we dadelijk een pandemie van de gevaccineerden of van de geïnjecteerden zien. En dat is iets waar we echt vinger aan de pols moeten houden. En een van de redenen die ik vermoed waarom er zo'n enorme druk is op de mensen die nog niet geprikt zijn, is als er een groot genoeg groep ongeprikte achterblijft, wordt dat verschil heel duidelijk zichtbaar. En dan zie je dat de mensen die dat prikje hebben genomen juist minder goed beschermd zijn tegen luchtweginfecties. Ja, jij had een vraag, Shuleika. Ja, nou kijk, wat verwacht je eigenlijk dat de Tweede Kamer gaat doen vandaag? Vandaag? Of ze zijn al aan het debatteren over die maatregelen. Dat ze die gaan overnemen of juist niet? Ik heb begrepen dat er 7 november een demonstratie is op het Malieveld. Wat denk jij zelf? Wat schat je in? Ja, nou, de Tweede Kamer staat al 1,5 jaar buitenspel en is een soort stempelmachine geworden. Dat hebben we ook gezien, hoe de spoedwet in elkaar zit. Er wordt alsmaar iets besloten en dan moet achteraf de Tweede Kamer zijn akkoord geven. Er wordt heel weinig tijd voor gegeven. En wat nog schandaliger is dat er geen adequate informatie wordt verstrekt door de ministers aan de Tweede Kamer. Dus we hebben hier te maken met een schijndemocratie. Een Tweede Kamer die ten eerste via verkiezingsfraude tot stand is gekomen. En dat is een hard feit, daar hebben we genoeg bewijzen van. En dan zie je dat de kartelpartijen, en dan bedoel ik de partijen die Agenda 2030 steunen, met name VVD, D66, CDA en ChristenUnie, maar daarnaast zien we ook nog wat andere partijen die dit programma grif steunen, is dat er geen oppositie of effectieve oppositie kan worden gevoerd vanuit de Tweede Kamer. Dus zullen wij het moeten doen met rechtszaken, acties, manifestaties, protesten. We zijn heel trots op dat partijen als Forum voor Democratie, maar tegenwoordig ook PVV, DENK, SGP, Partij van de Dieren, BVNL. Dan heb ik een beetje de partijen waar er nog verzet uit is. Ja, dit is een mooi plaatje wat er werd laten zien. Dit geeft heel duidelijk aan, dit is een coup die er is gepleegd in Nederland. We zien daar het Koningshuis, de premier, Kaag en Schwab zitten. Dit is een meeting van de World Economic Forum. Er is ook al toegegeven door Rutte dat Schwab met grote interesse meekijkt in de Tweede Kamer. Nou, dat kan hij maar om één ding doen, om te kijken of zijn plan naar behoren wordt uitgevoerd. Dus ik vind het heel goed dat er flink gedebatteerd wordt in de Tweede Kamer. En dat er steeds meer, ik zou nog bijna Caroline van der Plas vergeten, de BBB Ja. is het de laatste tijd. Maar ik ben bang dat veel partijen het nog steeds hebben over de disproportionele maatregelen, terwijl we echt in een andere fase zitten. Er moet gewoon openlijk worden toegegeven, er is een coup gepleegd. We zijn bezet gebied. Dus burgerlijke ongehoorzaamheid is niet alleen toegestaan, het is een burgerplicht geworden. Ja, en dan de vraag, want ik zal de kleine video laten zien. Met alle schijnbewegingen om ons met een schijn-QR-code te laten denken dat we beschermd zijn. En schijn-mondkapje, laten we dit weer beluisteren. Dus het gaat uiteindelijk over het beïnvloeden van het gedrag van mensen. Wij hebben de overtuiging met de Tweede Kamer en met ook een groot deel van Nederland dat het dragen van een mondkapje daarbij kan helpen. En dat wetenschappers vervolgens gewoon goed blijven kijken naar wat de echte effecten, meetbare effecten ervan zijn. Dat juich ik alleen maar toe. Het instituut toont dat ongeveer 200.000 personen tenminste een week een mondkapje moeten dragen om misschien, en dan zeg ik nog misschien erbij, één geval van besmetting te voorkomen, van overdracht te voorkomen. Zelf gefabriceerde mondkapjes of alles wat daarop lijkt, het voegt niets toe. Het biedt echt een vorm van schijnveiligheid. Kortom, wetenschappelijk bewijs ontbreekt daar domweg voor. Dus het gaat uiteindelijk over het beïnvloeden van het gedrag van mensen. Dus mijn vraag is, worden mondkapjes nu strategisch weer naar voren gehaald om te kijken of de mensen beïnvloedbaar zijn?
Absoluut. Wat we nu zien, en ik was net bezig met een heel lijvig WOB-verzoek, wat is ingewilligd door te nemen over het NCTV. Dat is een beetje de spil, hè? Dat is een nieuwe Stasi-organisatie in Nederland. Die heeft een gedragsunit. En dat is waar Lundgren net in de compilatie over sprak. Het is heel duidelijk dat het gaat over gedragsbeïnvloeding. Dus de functie van die mondkapjes hebben niks te maken met het voorkomen van transmissie. Die hebben alles te maken met het meten. Want het is een visuele cue. Dus je kan daarmee met camerabeelden heel goed vaststellen wat de gehoorzaamheid is onder de bevolking. Er zit nog een psychologisch component bij. Dat is mensen duidelijk maken dat de pandemie echt nog niet voorbij is. Dus dat is het angst zaaien. En een derde, en dat is de meest filijne. Nu is duidelijk, omdat we ook tandartsen in de groep hebben, die zien een enorm verslechtering aan mondhygiëne en mondgezondheid. Nou, wat gebeurt er nu? Ja, dus je hebt maskne, heet dat dan. Dus het is ook de huid die onder een nat warm doekje zit. Daar kunnen veel mensen niet tegen. Dan krijg je de bacteriën die daar normaal zitten en de schimmels die geen probleem zijn of zelfs een verdedigingslinie vormen. Die krijgen nu een broeinest aangeboden en veroorzaken lokale ontsteking. En wat er op je huid gebeurt, ja, dat gebeurt dus ook in je mondholte en vooral ook in je longen. Dus we worden daardoor gevoeliger voor luchtweginfecties. Dus het dragen van mondkapjes versterkt een griepgolf of luchtweginfecties en verergert ook de klachten. Mijn vraag. Denk jij dat... Denk jij dat de gedragsbeïnvloeding op dit moment met die mondkapje een voorloper is op de behandeling in de EU-parlement van het nieuw credit? Ja, daar heeft het alle schijn van. We hebben vorige week een groep Europarlementariërs gezien die zich daar stevig tegen hebben uitgesproken. Het probleem is dat mensen als George Soros via hun Open Society Foundation heel veel rechters en parlementariërs heeft omgekocht. D66 is een mooi voorbeeld daarvan. Dat is echt een Soros-partij. Die wordt ook gefundeerd of gefinancierd, net als Volt. De Europese Unie is een dekmantel voor dit social credit system. Dat is heel duidelijk. En de mondkapjes zijn een opmaat daartoe. Wat er waarschijnlijk ook mee wordt gepoogd, is om te kijken in hoeverre het gezichtsherkenningssysteem met biometrische gezichtsherkenning met mondkapjes moet werken, et cetera. Dus op die manier heeft het ook een directe werking in het vastleggen van biometrische data. Oké, ik heb een vraag met betrekking tot de QR-code. We weten, in een dance event in Nederland is er minimaal 1000 mensen met QR-codes besmet geraakt met coronavirus. Waarom willen wij dat niet inzien? Of laat me het zo stellen. Ik heb soms gezegd, de QR-code is een voordeel voor mij, in de zin van beschadigt mijn rechten wel, maar omdat ik daar niet ga, dan zie ik dat jullie die reeds een injectie hebben gehad, krijgen we het bewijs toegeleverd dat het nu jullie onderling, tegenovergestelde wat de jongen zegt, elkaar aan het infecteren zijn. Hoe denk jij erover? Ja, nou, er zitten ook weer 2 of 3 dagen aan. Kijk, er is al lang toegegeven, ook door de minister van Volksgezondheid in Israël, dat het gaat over een pressiemiddel. Ook in Frankrijk is dat toegegeven om meer prikbereidheid te creëren. En nu zien we in Nederland, wordt het altijd gefaseerd en gelaagd gedaan. Dus er is een trial geweest, 1 maand lang, van 25 september tot nu. En nu gaan ze hem uitbreiden, iets wat we al hebben beargumenteerd in de rechtszaken natuurlijk. Dit was te verwachten. Dus aan de ene kant hebben we hier te maken met de infrastructuur klaarzetten. Aan de andere kant inderdaad weer die gedragsbeïnvloeding. Krijgen we het voor elkaar dat mensen elkaar gaan controleren en het werk van de Stasi overnemen?
En wat je ook hebt, en dat is een aspect wat nog weinig belicht is. Kijk, die QR-code is eigenlijk een omzeiling van de 2D-barcode die elke farmaceut op zijn product moet printen. In Nederland hebben we een systeem waarbij de apothekers zorgen dat de patiëntgegevens afgeschermd zijn van de producent. Met deze QR-code kan de producent direct contact maken met de medische gegevens van de patiënt. En is er dus helemaal geen anonimisering en zelfs geen pseudonymisering, omdat die bronnen kunnen worden gecombineerd. Dus wat we eigenlijk doen, ook met die QR-code, is achteraf mensen alsnog registreren voor een wereldwijde clinical trial. Edison, heb je een vraag over Canada? Geluid. Ja. De geluid, Edison. Ja. No, unfortunately, I have no questions at this moment. Most of what he has already said, we're experiencing here. But the fact that I want to bring to the table is that in most cases, when you see court cases or people going in front of the court in order to supplement their findings, they actually don't come up with actually data. Most of the time, for example, in the video that I just saw, they're speaking about, we have seen that the majority of the percentage is A, B, C, and D, but what is the percentage? What are the numbers? Who are the people that are actually dying from this virus? Because, for example, here in Canada, you can see clearly that 93.3% of the deaths are people that are 60 plus. But now we need to make sure that our children protect the elder instead. I mean, if you have to ask any father or mother that if they would die for their children, they would say, yes, I will give my life away for my child. But now it seems like our children need to give their healthy immune system away to save their parents' life. And it doesn't make any sense, especially if the vaccine works. Yes, and that brings us to the most important overarching theme in this part. Should I continue in English or Dutch? No, Nederlands is goed. Nederlands is goed. Ja, oké. Dus waar we het nu over hebben, en Addison het ook over had, is eigenlijk indoctrinatie. Wat we zien is dat de mindset, de manier van gedachten, de manier van wat ethisch en zeg maar wat goed wordt bevonden voor de jeugd, want de jeugd die wordt het hardst aangepakt, die moet naar een groepsdenken gaan. Het individu doet er niet meer toe. Jij moet jezelf opofferen voor de groep. En dat komt in allerlei aspecten voor. De uitspraak, een prikje, dat is naaste liefde. Hè? Je neemt een injectie voor de ander. Dit is klinkklare onzin en in strijd met alle wetenschappelijke en ook medisch-ethische uitgangsprincipes die er zijn. Dit is echt complete onzin en in strijd met de Nuremberg-code. Toch zie je een enorme push om vooral de jongere generatie verantwoordelijk te maken voor dingen die buiten hun bereik liggen. Als mensen ongezond zijn, dan maakt het niet uit hoeveel prikjes je erin stopt. Iemand is ongezond. Ik heb het daar met Ivor Cummins heel veel over gehad. Als iemand lijdt aan obesitas, stofwisselingsziektes, etc., dan is dat een extra risicofactor. Daardoor werkt het immuunsysteem niet. Het zijn niet losse systemen. Je hele stofwisseling en je immuunsysteem is één systeem. Dus het heeft geen zin voor mij om een prikje te nemen voor iemand, bijvoorbeeld, als we dan toch het over namen hebben. Hubertus Bruls, dat is een voorzitter van de Veiligheidsraad. Die heeft een BMI van over de 40. Die is echt tonnen rond en die is er een stuk ronder op geworden. En deze meneer durft het te zeggen dat andere mensen een prikje moeten nemen, terwijl deze meneer gewoon een risico is door zijn ongezonde levensstijl. Ja, en dan heb ik een vraag, want nu blijkt in onderzoek in de Verenigde Staten dat men tot en met de Pfizer-numeriek, dus welke vaccin gegeven wordt vanuit die vaccin, mensen sterven. Ze willen nu alleen maar weten in een onderzoek aan wie wordt dit vaccin, dat de sterftepercentage zo hoog is, gegeven, bewust gegeven. Heb je daarover gehoord?
Ja, daar ben ik het nodige over aan het opzoeken. En daar zal ik vrijdag in onze eigen persconferentie in detail op ingaan. Wat er aan de hand is, in het kort. Er wordt gezegd, deze injectie is goedgekeurd. Ten eerste is die niet goedgekeurd. En ik zoom dan even in op Pfizer. Dit is een experimentele injectie. Maar er zijn nog 3 of 4 andere problemen. Ten eerste de productie. We zien dat de homogeniteit van de mRNA te wensen overlaat. Dus mensen krijgen niet 1 sequentie binnen, maar veel meer sequenties. Wat die andere sequenties doen, daar is geen onderzoek naar gedaan. Dus los van het beoogde injectiemiddel, krijg je eigenlijk een heel stel injectiemiddelen erbij. En dat doet mij denken aan thalidomide. Dat was een sedatief voor zwangere vrouwen. En de stereoisomeer daarvoor, want het werkte wel, maar het spiegelbeeldmolecuul zat er ook bij. En die gaf dus geboorteafwijkingen. Of dat hier ook is, weten we simpelweg niet. Maar er komen nog 3 of 4 problemen bij. De afbraaksnelheid door het niet juist behandelen van de prikjes geven een dergelijk probleem. Dan is er door het CBG, dat is het College Beoordeling Medicijnen, geneesmiddelen, die heeft geconstateerd dat er een clinical en een commercial product is. Dus de prikjes in de clinical trials zijn anders dan de prikjes die door aan de mensen gegeven worden. En daarom zijn die lotnummers zo belangrijk en daarom wil Pfizer kijken wie er doodgaat of wie er bijwerkingen krijgt, zodat ze dat terug kunnen traceren, waar komt dat prikje vandaan. En dan kom ik bij het grootste schandaal. We hebben het nu niet meer over de BNT162B2, want dat is de technische naam van het prikje. Er zijn inmiddels 4 verschillende in de omloop. Het gaat ook over de Delta-variant prik, dat is dus een andere sequentie. Het gaat ook over de self-amplifying prik. En wat daarbij is gedaan, dan is er een extra gen toegevoegd, waardoor het mRNA zichzelf reproduceert. En eigenlijk heb je een pseudovirus gemaakt. Waardoor het maandenlang in je cellen blijft. En maandenlang ontregelt het je immuunsysteem. Dus het is nog niet per se dat dit je in je DNA integreert. Maar je moet het meer zien, is dat er een code naast je DNA komt. En die nu dus met het SA, self-amplifying additie, veel langer in je lichaam blijft. Wij zijn 1 grote clinical trial geworden. En mensen willen het niet zien. Maar ik zal vrijdag daar met de data van Pfizer zelf laten zien dat er wel degelijk actieve clinical trials zijn op immunocompromised, op kankerpatiënten, op zwangere vrouwen, op kinderen vanaf 0 jaar, met al deze verschillende prikjes, waar helemaal geen toestemming voor is gegeven. Want de tijdelijke toestemming of de tijdelijke toelating is gebaseerd op een heel specifieke formulering. En dat was de 4e, die hadden we nog bijna vergeten. Ook de formulering is veranderd. Dus de lipid nanoparticles, daar zijn ze nu met allerlei andere lysosomen en vesicles mee aan het experimenteren. Dus het targetingprincipe is ook veranderd. Er is niks meer hetzelfde aan het initiële prikje. Ben jij bekend? Suleika. Ben jij bekend met een vonnis van de Supreme Court in Amerika in 2013? Waarin de Supreme Court heeft in bewegingen aangegeven dat als een middel gepatenteerd is, wordt ingebracht in een levend organisme, waardoor verandert zijn DNA, dat het levende organisme dan een nieuw product wordt en vervolgens dat product wel gepatenteerd kan worden. En vervolgens eigendom wordt van degene die dat patent bezit. Ik ken het en ik heb hier met een paar experts over gesproken. Kevin McKernan, dat is iemand die heel veel onderzoek heeft gedaan naar het Human Genome Project. Maar ook Edwards, volgens mij, of Martin, die patentdeskundige. Het is niet zo dat dit patent betekent dat als jij de prik hebt gekregen, dat je nu eigendom bent van de farmaceutische industrie. Nee. Juridisch gezien.
technisch gezien zijn we, waar dit systeem naartoe gaat, een soort slaaf van de overheid aan het worden met het social credit system. Wat wel zo is dat jouw genetische code, als die veranderd is, inderdaad gepatenteerd kan worden. En dat gaat dan over jouw medische gegevens. Dus dat kan wel eigendom worden op deze manier van de farmaceutische industrie. En ik denk dat het veel meer daarover gaat. Dus niet over dat jouw entiteit, juridisch of fysiek, eigendom wordt van een bedrijf. Maar wel dat jouw medische gegevens dus, dat daar een mede-eigenaar van is. En dat is wat tegenwoordig het nieuwe goud wordt genoemd. Eerst was het olie. En nu is het data. En voornamelijk medische data. Ja. Ja, alleen maar dit uitspraak gaat het niet om dus dat je eigendom wordt van. Het gaat erom dus dat je moet beseffen dat mocht als gevolg van die prik je DNA veranderen, en dat weten we op dit volgens mij, of die prikken je DNA kunnen aanpassen, veranderen, door er sprake is van een synthetic DNA, want die synthetic, dat is patenteerbaar. En daar gaat het om, want en dan in verband mee brengt, bijvoorbeeld het patent wat Microsoft heeft gekregen voor, misschien ken je die ook, die heeft als nummer 2020 060606. En dat gaat om een cryptocurrency system using body activity data. Ja. En dat is dus, kijk, als je een beetje blijft over nadenken, dan kun je een hele bizarre scenario creëren hiermee. Kijk, wat is Bill Gates? Bill Gates is de Pfizer prikken. Oké? Ja. En als blijkt dus dat die Pfizer prikken bijvoorbeeld DNA kunnen aanpassen. En als is dat de DNA is aangepast, dan ben je, dan eigenlijk op dat moment eigendom geworden van Pfizer. Nou, ik zeg niet dat dat is gebeurd, maar dat is dus de overheid wat je kunt lezen in het uitspraak van de Supreme Court wel. Dus mensen mogen geen... Ja, Suleika, mensen mogen geen eigendom zijn. Dus officieel, juridisch zal dat niks betekenen. Klopt. Het gaat meer over als je planten maakt. Dus denk daarbij aan zaden bijvoorbeeld. Hè? Nee, maar kijk, het is niet zo dus dat mensen niet gepatenteerd kunnen worden. Natuur kan niet gepatenteerd worden. Mensen zijn nu eenmaal onderdeel van het natuur. Ja. Maar wat de Supreme Court heeft, is dus dat als een natuurproduct als gevolg van een ingrepen van buiten, wat de natuur zelf nooit van zijn leven heeft kunnen doen, dan gaat een nieuw product en dat product kwalificeert niet meer als een natuurproduct. Correct. Snap je? Ja, dus waar je dan en dan is het wel patenteerbaar. Geen natuurproduct meer. Ja. Dus we hebben van de ene kant hebben we nog meer juridische problemen. Mijn vraag is, want het wordt nu onderzocht en heel kritisch naar gekeken, de contracten van de Big Pharma met de respectievelijke landen of Europese Unie. Dat is een wordcontract dat Big Pharma heel veel power geeft om te bepalen wat wel en wat niet kan. En direct assets van de regering, als ze niet betalen, te nemen of negatieve maatregelen indien publiciteit eraan wordt gegeven. Wat kan daaraan gedaan worden? Ja, het is heel duidelijk dat deze contracten geen rechtsgeldigheid hebben. Omdat ze zo eenzijdig zijn en ze zijn natuurlijk vanuit de overheid gesloten. En daarbij is het onbestaanbaar dat het vanuit overheidsgeld zonder openheid wordt afgesloten door in dit geval bijvoorbeeld een minister of demissionair minister Hugo de Jonge, die
zelf in opspraak is, omdat er meerdere strafrechtelijke onderzoeken naar hem lopen aangaande deze contracten. Dus wat wij vrijdag ook zullen vragen, is een ontbinding van de overeenkomst met sowieso Pfizer. Maar ik denk dat alle contracten in die zin geen rechtsgeldigheid hebben en dat we daar zo snel mogelijk van af moeten. Laat me deze video laten zien. Even laten zien. Worden wij op een gegeven ogenblik, zullen we meer van deze tafereelen zien. En als wij deze tafereelen zien om een gerechtigde gevecht voor onze vrijheden. Maar het bestaat wel in de agenda's en fase 3, 4, 5 van wat er wereldwijd moet gaan gebeuren. Ja, wat je hier ziet is duidelijk het uitlokken van een tegenreactie. Want wat het regime wil, is zo snel mogelijk zwaardere middelen mogen inzetten. En zo snel mogelijk, voordat het verzet groeit, de slag slaan. En mensen dus ontmoedigen om op te staan. Dus er zijn 2 reacties die gewenst zijn door dit soort aanvalsacties. Het is inmiddels heel duidelijk dat er een knokploeg is. Eigenlijk een team, een soort SA, een stormabteilung die door Grapperhaus waarschijnlijk zelf wordt aangestuurd. Deze dient echt om protesten te verstoren. Je ziet heel veel van die arrestatieeenheden. Dat zijn gemaskerde burgeragenten. Die lopen een groepje binnen en beginnen dan een vechtpartij. En eigenlijk een seconde, of nog geen seconde nadat die vechtpartij begint, schakelt ME in. Dus het is duidelijk dat er een afspraak is gemaakt om zo'n protest in elkaar te slaan. En ik denk dat het een veegteken is. Ik ben heel trots op dat we in Nederland eigenlijk nog zo netjes omgaan met dit soort geweld. Alleen is het wel duidelijk dat, want in het filmpje wat je zag, werden ook veteranen, dus oud-gedienden uit het Nederlandse leger in elkaar geslagen. Dit heeft een houdbaarheid. En ik ben bang dat als de politie zich niet hiervan distancieert, want we hebben het over een relatief kleine groep. Korps Den Haag is natuurlijk staat zeer negatief bekend. En dan is er waarschijnlijk nog een groep van 100 Romeo's die als knokploeg overal wordt ingezet. Dat is echt het COVID-team. Die wordt niet direct aangestuurd door de korps van de steden. Die valt onder een andere aansturing. Ik verwacht dat dat inderdaad een directe lijn is met Grapperhaus. Als de politie verstandig is, dan geven ze deze mensen zelf aan. En dan beginnen ze een intern onderzoek en dan arresteren ze deze mensen. Want een organisatie van 60.000 mensen. Deze 60.000 mensen, ik durf er wel van te zeggen dat de grote meerderheid van deze 60.000 mensen bij de politie zijn gegaan om te dienen. Om rechtvaardigheid te bewerkstelligen, om de orde te handhaven, om mensen te helpen. En hun aanzien en daarmee ook hun taak wordt onmogelijk gemaakt door een paar honderd rotte appels. Dus het is super belangrijk, en dan wil ik niet oproepen tot doxing, maar het is super belangrijk om alle informatie over deze, en ik noem het gewoon wat het is, terroristen, want dit zijn terroristen, die gebruiken namelijk geweld om te intimideren en angst in te boezemen om een bepaald politiek doel na te streven. En dat is Agenda 2030 in bredere zin en in nauwere zin is dat om iedereen die kritisch is naar het regime de mond te snoeren. En dat zijn echt tactieken die we zien, klassiek gezien in dictaturen. Dus ik denk dat er een hele belangrijke taak bij de politie ligt om schoon schip te maken in eigen organisatie. En al deze mensen die zich schuldig hebben gemaakt aan poging tot doodslag, want dat is het natuurlijk als je met honden en knuppels en schoppen op het hoofd terwijl iemand op de grond ligt bezig gaat. Dat zijn ernstige misdrijven waar, als wij dat voor zouden doen, sowieso maanden in voorarrest zouden zitten en waarschijnlijk jaren opgesloten zouden worden. Moet ik dan begrijpen dat er CIA-achtige en James Bond-achtige taferelen georganiseerd vroeger alleen maar door
corrupte regeringen, alleen maar achter het ijzeren gordijn, alleen maar achter niet-democratische regeringen, of zelfs onder democratische regering geleid door CIA van de Verenigde Staten, dat er vanuit de staat knokploegen te werk gaan om hun doelstellingen te bereiken, want dat is heel Absoluut, daar is echt geen enkele twijfel over. Wow. Yeah, and if you look at it as well, here they're making protests seem in any case that they post on TV that it's the worst thing that you can do because it always ends in violence. That's why here in Canada they switched the way that they go and protest. They just hold hands, and when everybody is holding hands and you're marching together, it's tougher for you to start any other sort of fights or things in those scenarios, and then you can keep actually the way of protesting more peaceful. So my advice to everybody is, if you want to protest, do it peacefully. If we can look at our history, Martin Luther King, that's how they did it, and it was impossible for riots to come out of protest because it was peacefully. Everybody was holding themselves together to each other, and that's how you keep it going and create more trust for other peoples to actually join in. Ja. Willem, Curaçao. Laten we even de aandacht vestigen op Curaçao. Op Curaçao hebben ze een instructeur, dokter die minister is geworden, de mond gesnoerd, omdat er een opperbevelhebber bestaat die alle beslissingen van Nederland gedwee volgen. Hoe kijken jullie daar tegenaan? Ja, wat je nu merkt in deze crisis, die legt dingen bloot. Het is geen coronacrisis, het is een rechtscrisis, een rechtsstatelijke crisis. We zijn van een democratie opeens een dictatuur geworden. En wat je nou ziet met Curaçao, al dat mooie gepraat over gelijkheid en over raciële gelijkheid, inkomensgelijkheid. We zijn allemaal onderdeel van hetzelfde koninkrijk. Overal gelden dezelfde wetten. Het is allemaal holle frazen. Als puntje bij paaltje komt, dan wordt Curaçao alleen maar gebruikt voor het verdeel en heers. Alleen maar voor de diversiteitsagenda. Het is gewoon koloniaal gedrag wat hier gebeurt. De schijn wekken dat Curaçao een eigen bestuur heeft. En ondertussen wordt de laars op de keel gezet als er ook maar iets gebeurt wat Nederland niet zint. Ik wil wel iets aan toevoegen. Want weliswaar Curaçao is net als Aruba een onderdeel van het koninkrijk. Al deze landen die hebben zeg maar hun grondwet en dan noemen we dan de staatsregeling. En een heel groot verschil tussen de staatsregeling en de grondwet van Nederland is dat in Nederland mag de rechter niet wetten toetsen aan de grondwet. Maar op Curaçao hebben we wel een bepaalde regeling waarin staat dat als het gaat om schending van mensenrechten, de rechter wel de bevoegdheid heeft om te toetsen aan die wetten te toetsen aan de staatsrecht. Ja. En dat is een heel groot verschil met Nederland. Hoe kijk je daar tegenaan als je dus ziet hoe de processen zich hebben voorgedaan bij jullie in de rechtszaken? Want de rechter heeft steeds dus de wetten niet kunnen toetsen aan de grond. Er is theorie en praktijk. Kijk, in theorie is het heel goed en we willen ook de grondwet veranderen in Nederland, dat er getoetst moet worden aan de grondwet. Op dit moment is dit niet het geval, maar artikel 93 en 103 en 104 die geven aan dat, of 93 en 94, dat internationale verdragen boven de grondwet staan en dus ook boven de lokale wetten. Die hebben we regelmatig aangehaald. En volgens mij is 103 die geeft aan van welke inperkingen mogelijk zijn in geval van nood. Dus het noodwetstelsel. Dus indirect is er wel getoetst door de rechters aan de grondwet. Het probleem is alleen
dat de 2 keer dat we wel hebben gewonnen, direct de wet wordt aangepast. Er is geen scheiding der machten. En als je kijkt naar hoeveel rechtszaken we hebben gevoerd, wat de argumentaties waren en vooral het gebrek aan argumentatie van de tegenpartij, dan zie je dat deze rechters activisten zijn. Dit zijn Agenda 2030 activisten die de wet en de regels aan hun laars lappen. Ze schrijven onzin op, ze liegen, ze bedriegen en dat is de praktijk. Dus in theorie kan het ene systeem of het andere systeem best werken en opkomen voor grondrechten. In de praktijk, als een rechter weigert de wet te volgen, of wat dan in artikel 13 van de Wet Algemene Bepalingen zo mooi wordt genoemd, aan rechtsweigering doet, omdat hij weigert de vraag te beantwoorden, ja, dan kan je dus geen rechtszaak winnen. Vandaar dat wij ook procedures tegen deze rechters zijn begonnen. En ik denk niet dat dat direct binnen een paar maanden effect zal hebben. Maar uiteindelijk zal het effect hebben. We zullen het systeem echt grondig moeten schoonmaken. En de systeemrot die nu door en door is, door politieke activisten, ook weer uit de kliek van Soros, die zich hebben genesteld in de Raad van State, in de Tweede Kamer, de Eerste Kamer, het politiek echelon, de rechters, et cetera, die zullen daar uit moeten worden gehaald. Dus de vraag is... Hebben jullie geprobeerd om de kroon te vragen, die rechters te ontslaan? Ja, maar de kroon in Nederland heeft geen macht. Hè? Dus Willem-Alexander is alleen staatshoofd in symbool. En zijn persoon en zijn persoonlijke mening is niet relevant. Ja, dus maar hij is wel degene die de rechters benoemt. Nee. Staatsrechtelijk gezien. Ja, hij zet zijn handtekening eronder. Maar hij heeft daar in die zin niet zoveel invloed op. En het fotootje wat je net liet zien met Klaus Schwab, daar zien we ook Maxima bij zitten. Ik denk niet dat het Koningshuis nu aan het kant van het volk staat. Die horen gewoon bij Agenda 2030. Ja, en dan de vraag. De rechters die hebben zelf in hun eigen onderzoek te kennen gegeven dat ze tekort hebben geschoten in het etnisch profileren en het beschadigen van meer dan 100.000 mensen. Zien wij dan een nieuwe beweging binnen de rechterstoel van de werkelijke rechters en de schijnrechters, die meer met hun eigen agenda aan hun eigen agenda werken, van jou geen gelijk geven, want ze willen niet in diskrediet raken bij de Raad van State, want ze willen die functie later gaan bekleden. Zien wij nu ook dat COVID dit duidelijk maakt? Want mensen hadden wel het gevoel, zonder dat ze opgeleid zijn, dat er geen recht is. Gelijk hebben, gelijk krijgen, zijn 2 aparte zaken. Nee, het is heel duidelijk dat wij geen aanspraak kunnen maken op onze grondrechten. Er zijn er wel meer dan 20 ingeperkt of zelfs afgeweken, dus afgeschaft. Normaal is de rechter de laatste lijn van de verdediging, waar je je recht kan doen gelden. Die bestaat niet meer. Dus de reden waarom wij procederen is niet eens meer om te winnen. De reden waarom wij procederen is om waarheid te brengen. Dus om de feiten te geven. Het andere is om te ontmaskeren, om te laten zien hoe het echt zit. Want elke keer heeft de staat geen enkel verweer. En een derde, en die is ook belangrijk, daar hebben we nu nog niet veel aan, maar uiteindelijk zal dat de rechtsorde moeten helpen herstellen, is het dossiervormen. Ik noem het wel eens de bende van 1000. En dan hebben we het over de eindredacteuren, de mensen in het OMT, kabinet, rechters, et cetera. Daar zijn heel wat mensen die op de hoogte zijn van de Agenda 2030. En die actief meesturen, meedenken, opdrachten geven. En over deze soort mensen hebben we strafdossiers nodig. Zodat ze voor een eventueel later tribunaal kunnen worden berecht. Oké, de vraag is dan, hoe onafhankelijk is de pers? Nu blijkt niet. Nul. Er is een vereniging van eindredacteuren en die spreekt regelmatig af met de premier. En dat geeft al een beetje aan wat er aan de hand is. Als je dan kijkt naar persconferenties, er wordt vrijwel geen kritische vraag gesteld. Als je dat dan nog bedenkt dat de eindredacteur van het AD zegt van pas op premier, anders maken we Wilders premier. Ze zijn zich bewust van hun politieke invloed.
de uitspraak van Pieter Klok van het is niet opportun om kritisch te zijn tijdens tijden van crisis. Het is heel duidelijk dat de pers een schoothondje is van het regime en uitvoert wat daar voor nodig wordt geacht. Ook als je kijkt naar de communicatieunits bij de ministeries, er zitten daar geen mensen die beleid aan het maken zijn. Er zijn mensen die verhaaltjes aan het schrijven zijn voor de pers om het beleid te verkopen. En lekkages aan de pers. En lekkages. Precies, alles wordt gelekt aan de pers. Dat is een geaccepteerde een geaccepteerde norm eigenlijk geworden. En Wilders heeft daar terecht, is hij daar boos op geworden. Hij heeft gezegd van ja, maar dit kan niet. Constant staan wij op achterstand, want het is al bij de pers, terwijl de Tweede Kamer als eerste moet worden ingelicht. En dat vergeten mensen wel eens. Een Kamerlid staat boven een minister. En dus het is heel vreemd. En nou ja, vreemd, we weten dat dat al jaren in de planning is en wordt voorbereid. Maar dat er dus eigenlijk geen machtsmiddelen zijn voor Kamerleden, zeker niet individuele Kamerleden, om een minister ter verantwoording te roepen. Eigenlijk zou elk Kamerlid een minister moeten kunnen schorsen. Mijn vraag is, een vriend van mij is Gustavo Zetraay, die heeft gezegd vanaf het begin dat het ging over een oorlog. Alles wat te maken heeft met de coronacrisis is een oorlog en we zien dat terug. Gaan wij op een gegeven ogenblik, want als ik terugdenk aan Tula, toen hij tegen zijn werkgever of zijn eigenaar zei, we werken niet meer, want we zijn vrije mensen. Frankrijk zit al in Nederland en alle slaven zijn vrij. Heeft hij dat niet gekregen? Worden wij gedwongen in een richting van de radicalisering en confrontatie? Er wordt wel heel erg geagiteerd en uitgelokt vanuit de kant van het regime. En dat is de val waarin we makkelijk kunnen stappen. Als je een paar keer onterecht klappen hebt gekregen of onterecht bent gearresteerd, onterecht boetes bent opgelegd, gecensureerd wordt, dan is het heel verleidelijk om te radicaliseren en om te zeggen van joh, er is geen enkele manier meer om mijn recht te halen. Nu ga ik over tot andere middelen. Eigen richting. En daar zit het grote gevaar in. Want het probleem ligt niet aan de wet. Het probleem ligt aan het systeem van de mensen die die wet zouden moeten brengen en toepassen. En handhaven, ja. Dus hoe verleidelijk het ook is, als jij onrecht ontmoet om dat met onrecht terug te geven, wij zijn de nette mensen. Wij moeten ons aan de wet houden zoals die was voor de coup. Dus vanaf 2019. En waar we naar moeten streven, en dat is de strijd die we voeren, is vanuit onze idealen. Vanuit binnen een nieuwe maatschappij weergeven. En dan denk ik aan inderdaad Martin Luther King, maar ook aan Gandhi en ook aan Nelson Mandela. Die hebben deze strijd al gevoerd. En dat ging er hard aan toe. Ik bedoel, in alle drie die strijden die zijn gevoerd, zijn er doden gevallen. Zijn er heel veel offers gebracht. Was er heel veel onrecht. En was het een lange strijd. Maar uiteindelijk werd hij gewonnen. En ik denk, en dat is misschien geen populair verhaal, maar ik denk dat we veel meer moeten kijken naar dit soort leiders, die vanuit hun overtuiging en vanuit hun idealen hun denkbeelden hebben laten overwinnen. En denkbeelden zijn krachtiger dan kogels. Ja. Oké, dan heb ik een vraag, of een vraag niet. Want Rutte die zei, de rek is uit. De rek is uit voor wie? Want als ik mijn geval neem, ik word wakker, bad me goed, met dioxygeen maak ik mijn mond schoon voordat ik naar buiten ga. Ik hou afstand, ik draag die onnozele masker uit respect, snel en kom terug. Als ik niet buiten moet zijn, ben ik niet buiten. Want ik wil wel het bewijs krijgen dat wij niet degene zijn die het probleem creëren, maar anderen die buiten zitten, die de regering wel toelaat via QR-code. Edison. Yeah, but I think the biggest information that most governments kept away from their people is that you can actually report your own side effects, for example, here in North America to VAERS.
But when you go on VERS, the first thing that it says is contact your healthcare provider. But you can actually submit your own case as well. I think if we start by educating even people that have been vaccinated that any side effects that they do have, that they have to report them, that we can create a bigger case. Why? Because if you look at the history in the past, most vaccines or anything that was implemented into people's body, the cases reported to VERS were so small that it was almost impossible to create a case, because the doctors that we already know are working right now for the government and not for the people won't actually report these cases. So that's actually a place that we need to start. Look in each country where we can actually legally report the side effects and things that occur after vaccination, so that we can actually create a bigger case for the future. Otherwise, it's gonna just be in between you and your doctor won't report it. Ja, en daar komen we op bij ook weer de corruptie in het systeem. Het is heel belangrijk natuurlijk om aan te klagen. Maar als we kijken naar de eigen organisatie, dan hebben we 4 pijlers. 1 is procederen, dat is echt het aanklagen. 2 is de media, de nieuwe media, net zoals dat jullie doen, de feiten brengen. 3 zijn acties voeren om het onder de aandacht te brengen. Maar 4 gaat over autonomiseren. We kunnen alleen weerstand bieden als wij onafhankelijk worden. Als wij groeperen en als we dus functies gaan overnemen van wat nu de overheid heeft gedaan, die heeft ons afhankelijk gemaakt. En als je dan hebt over een adverse effects reporting system, dit moeten wij zelf gaan opzetten. We moeten eigen gezondheidszorg opzetten. We moeten eigen voedselvoorziening opzetten, eigen onderwijs, eigen gezondheid, alles. En daarmee, en dat is wat ik noem de derde weg, niet overgeven, niet radicaliseren, een eigen wereld opbouwen vanuit die interne idealen. Op het moment dat wij als autonome mensen gaan fungeren en niet meedoen in het stukje dwang, want het is hetzelfde als met Facebook. Waarom maken we daar gebruik van? Je krijgt allemaal functionaliteiten terug en ondertussen, en niemand leest... Het is de credit wat je krijgt, hè? Juist, en je geeft je gegevens op. En daarmee word je afhankelijk gemaakt en ben je niet meer autonoom. Je bent niet meer eigenaar van jezelf en van je gegevens. Dus ik ben het helemaal eens met Addison. We moeten dit zelf gaan regelen. Niet wachten totdat de overheid het doet. Want die heeft helemaal geen baat bij het verschaffen van echte cijfers. Die heeft alleen maar baat bij propaganda om mensen zo snel mogelijk onderdanig te maken en dat ze zelf dat social credit systeem accepteren. Maar wist jij bijvoorbeeld dat de internationale media, waar dus ook de lokale media hun informatie vandaan halen, eigenlijk allemaal, de meeste daarvan toebehoren aan twee laten we zeggen, organisaties. En dat zijn BlackRock en Vanguard uiteindelijk. Dus die bepalen eigenlijk wat mensen worldwide krijgen te zien of te horen. Via de radio of televisie of anders de social media die zij ook beheren, dat bijvoorbeeld Facebook, Instagram, etc. zijn. Ja, dat is heel duidelijk. In Nederland zie je dat ook. We hebben 2 grote bedrijven die allebei vanuit België met Brusselse subsidie worden gestuurd. Dan zou je nog de NOS, dat is direct vanuit de overheid, en RTL. Dus je hebt eigenlijk maar 4 spelers in Nederland die het hele medialandschap bedienen. En die zitten via allerlei fondsconstructies, zijn die nauw vervlochten met elkaar. Dus er is geen onafhankelijke media als je kijkt naar de traditionele media. Dat is echt een gelopen race. En ook daar denk ik dat we een volledig nieuw systeem moeten opzetten met nieuwe media. En gelukkig is dat ook aan het gebeuren in Nederland. Natuurlijk mag het altijd sneller en beter en integerder, et cetera. Maar ik denk dat dit eigenlijk, als je het uitzoomt, een versnelling is van een proces wat er al gaande was. De oude macht kon niet meer verder. Het kapitalisme is vastgelopen. Ja. Puur omdat je ziet dat de agglomeratie van geld de tegenstander van kapitalisme, van de vrije markt is. Waarom het
nu gebeurt en niet over een paar jaar, is denk ik omdat de financiële markt op springen stond. En als ze 2 jaar hadden gewacht, hadden we eerst weer net als in 2008 een financiële crash gehad. En die is nu verhuld met De coronacrisis. Met de coronacrisis. En we hebben hetzelfde gezien met 9/11. In werkelijkheid was daar een begrotingstekort bij het ministerie van Defensie. Op 10 september zei Donald Rumsfeld, we zijn 3 triljoen zoek volgens mij. En al die gegevens zijn verloren gegaan in Building 7. En zo zie je dat het heel erg vervlochten is. En die financiële investeringsfondsen zoals Vanguard en BlackRock, die spelen hier een cruciale rol bij. En dat is niet alleen de media, dat is big tech, dat is big data, big pharma, et cetera. Ja. Dus eigenlijk, als we niet oppassen, geloven we in wat wij zien. Maar wat wij zien is niet de realiteit, maar de realiteit die ze ons willen voorspiegelen. En je moet je altijd constant afvragen waarom mij deze beeld constant via CNN, Fox, wat dan ook toegediend wordt. Omdat wij dan beter kunnen en kritischer kunnen kijken van wat er werkelijk rondom ons gebeurt. En inclusief Curaçao, die geld nodig heeft. Nee, geld wil lenen van Nederland. Want die krijgt het niet gratis. En waarbij wij, alhoewel wij de titel van opperbevelhebber hebben, gewoon gedwee volgen. Anders krijgen we een klap op de bil en dan krijgen we geen geld. Ja, en ook Nederland zit daar aan, hè? Want vergis je niet, de top of the chain, dat is de Verenigde Staten en de Europese Commissie en China. En die 3 entiteiten, geopolitiek bepalen die wat er met de wereld gebeurt. En normaal heb je een tegenstelling. Als je kijkt naar de permanente leden van de VN-veiligheidsraad, dan zitten Rusland, China, Engeland, Frankrijk, Verenigde Staten. Dat was een evenwicht dus toen Rusland en China aligned waren. Maar wat er nu is gebeurd, is dat er een lijntje is, en dat noem ik de architectenlanden, Verenigde Staten, Verenigd Koninkrijk, de kern van de EU. Dus dat is de Benelux plus Duitsland en Frankrijk. En China, die hebben nu besloten, Agenda 2030, dit gaat het worden. En nou zie je dat landen die een beetje tegengas geven, de andere BRICS-landen, dus Brazilië, India en Rusland, dat die niet echt tegengas durven geven. En je kan zelfs zeggen dat de premier van India helemaal aligned is zelfs. Maar Rusland en Brazilië geven wel wat tegengas. Maar er is geen evenwicht meer. Als zij echt dwars gaan liggen, dan worden ze verpulverd. Maar BRICS is ook China, hè? Ja, maar China is inmiddels niet meer een emerging economy, maar de grootste economie van de wereld. Ja. Op de Verenigde Staten na. Dus BRICS is in die zin alleen nog maar BRI. En C hoort nu bij de grote jongens. De vraag is, komen wij uit dit chaos dat nu gaande is, komen er nieuwe wereldmachten tegenover elkaar te staan? Want we wisten, noordelijke macht tegen de zuidelijke macht. Zie je dat er nieuwe machten zullen ontstaan? Nee, ik zie dat niet direct. Ik zie wel een golf van conservatisme en autonomie opspelen. Waar ik vroeger helemaal niet bezig was met het christendom of met het geloof of met de traditionele waarden van cultuur. Ben ik dat nu wel? Want in een crisis als deze zie je de waarde van systemen die al honderden jaren hebben gefunctioneerd voor ons leven. En dat zit in religie, dat zit in cultuur, dat zit in gemeenschappen. En deze strijd is dus de gemeenschap tegenover het globalisme. En dus geopolitiek zie ik niet direct een ander land opstaan wat hier het hoofd tegen kan bieden. Nou, wat ik wel zie is bewegingen van onderaf. Ja, sorry Suleika. Nee, wat ik wilde aanvullen is, op dit moment is bijvoorbeeld Denemarken, Finland, Zweden, Panama en Japan, die hebben zich wel teruggetrokken uit het hele pandemieverhaal. Dus kennelijk kunnen zij wel wat tegenwicht bieden. Ja en nee.
al deze landen specifiek zijn heel erg pro-Amerika. Als je Scandinavië bekijkt, die heeft altijd al een speciale rol gespeeld in Europa. Waar Europa naartoe wil, is dat iedereen een Scandinavische cultuur aanhoudt. Daar is namelijk een heel groot vertrouwen in vaccinaties, een heel groot vertrouwen in de overheid. Dus daar zijn veel minder dwangmaatregelen nodig. Daar zijn mensen al veel meer bereid om offers te brengen voor de gemeenschap. Japan is een heel eigen verhaal. Hè? Dat is een heel specifiek gemeenschap. De meest homogene bevolking ter wereld. Het is heel moeilijk om ertussen te komen. En Panama is een kolonie van de Verenigde Staten. Dus deze landen hebben niet afstand genomen van Agenda 2030. Maar die zijn op een andere vorm mogen die dat weergeven. Ook als je kijkt naar de vaccinatiebereidheid in Japan, die is veel kleiner. En ik ben helemaal in die clinical trials gedoken. De rest van de wereld doet met 1 set clinical trials en Japan heeft een eigen track. Kunnen de mensen die kiezen voor een werkelijke behandeling en niet deze injectie willen hebben, wat is hun toekomst? Worden ze gedwongen, bij de hand genomen en de jab geforceerd toegediend te krijgen? Nou, dat zie ik niet direct gebeuren. Ik denk dat de druk wel heel erg wordt opgevoerd. Maar het fysiek mensen dwingen om te injecteren, dat is zo'n herbelevenis van mengelen van de Tweede Wereldoorlog, dat ik denk dat ze dat niet snel zullen doen. Maar als we kijken naar China of naar Australië, dan is het niet ondenkbaar. Hè? Want als je het beest van de dictatuur loslaat, dan is die ook oncontroleerbaar geworden. De kleine dictatortjes, die als daar geen check meer op zit, dan kunnen ze zich ontpoppen tot grote dictators. Maar wat ik denk dat veel meer zal gebeuren, is die groepsdruk worden opgevoerd. Dus de mensen die al ja hebben gezegd en de Kool-Aid hebben gedronken, die zullen worden ingezet om de mensen die dat niet doen onder druk te zetten. En dan krijg je taferelen, en dat is een serieuze zorg van mij, is wat er in Rwanda is gebeurd. Door het stelselmatig ophitsen van bevolkingsgroepen tegenover elkaar, hebben we daar een massamoord gezien tussen de Hutus en de Tutsis. En daar heeft het koloniale verleden mee te maken, maar vooral ook structureel in de media haat zaaien naar één bepaalde groep. En dat is echt bijzonder gevaarlijk. Dus de groep ongevaccineerden in dit geval, daar moeten we heel erg bij wegblijven. Dus ik wil iedereen oproepen om constant, als dit wordt geuit, aangifte te doen, direct lik op stuk, niet laten uitlokken, maar wel aangifte van haatzaaien doen, want het is haatzaaien. En als daarna wordt gezegd, ja, het is maar een grapje, of we moeten het toch overal over kunnen hebben. Nee, we moeten het overal over kunnen hebben, maar niet haatzaaien. Klopt, maar dat betekent wel dus voor de mensen die gevaccineerd zijn op dit moment, dat ze bereid moeten zijn om een derde prik te halen, een vierde, een vijfde, een zesde en om de 6 maanden later. Omdat anders het geen bescherming zou bieden tegen die virus. We zien nu eigenlijk al, bijvoorbeeld volgens mij in Spanje en Italië hebben aangegeven dat die QR-code in ieder geval geaccepteerd wordt van buitenlanders die daar naartoe willen komen op vakantie. Dat ze maximaal 270 dagen geleden zijn ingeënt. Dus dat ding heeft een expiratiedatum. Ja. En in Nederland is er geen expiratiedatum aan toegegeven. Maar dat betekent dus dat als jij als gevaccineerde naar Italië wil op vakantie en je hebt die vaccin zeg maar langer dan 270 dagen geleden gehad, moet je eerst een booster shot gaan halen, anders kom je dat land niet binnen.
Ja, nou dat is waar het hoger beroep tegen de QR-code ook over zal gaan. Onder andere de tijdelijkheid van de maatregelen. Die zijn natuurlijk helemaal niet gegarandeerd. En die gaan natuurlijk langer dan die 180 dagen duren. Jij geeft 270 dagen aan. Dat is een afwijking die per land wordt geregeld. Als je kijkt in de resolutie 2021/953. Dat is waar de Green Certificate is behandeld door de Europese Unie. Daar staat een houdbaarheidsdatum of een duur van 180 dagen in. Ja. Dus de internationale code is maar 180 dagen geldig. Zowel herstelbewijs als vaccinatiebewijs. En wat je daaraan ziet, is inderdaad wat jij zegt, dat het gaat over boostershots, over een permanente voorwaardelijk terugkopen van bepaalde grondrechten door de bereidwilligheid om deel te nemen aan een medisch experiment. Nou, dat is natuurlijk ten strengste verboden. Dat is regel 1 van de code van Nuremberg. Informed consent. Er mag geen druk worden uitgeoefend. Dit is heel duidelijk druk. Dus we hebben hier te maken met misdaden tegen de menselijkheid. Mensen vinden dat soms lastig om te erkennen, maar dat is waar dat stelsel van mensenrechten en grondrechten voor dient. Om misdrijven van niet-misdrijven te kunnen onderscheiden. Ja. Oké, als wij kijken naar de aantal percentages van mensen die gevaccineerd zijn, die loopt boven de 80%. Maar wanneer wij het hebben over de boostershots, ik weet niet in Nederland, maar in Curaçao, zeggen merendeel van de mensen, ik heb 2 shots gedaan, die hebben me heel veel dingen beloofd, het is allemaal niet waargekomen. Ik wil geen enkel nieuwe boostershots. Dus de bereidwilligheid van die 80%, die gaat dan verdeeld worden in die 80% van een hele groep mensen die geen boostershot willen hebben, die dan toegevoegd moeten worden aan de mensen die volgens hun niet gevaccineerd is of niet meer een QR-code kunnen krijgen. Wat is jouw mening daarover? Ja, nou ja, dan ben je dus officieel weer ongevaccineerd. En daar zit denk ik ook het belangrijke in dat we niet de groepen tegenover elkaar zetten. En dan gaan we mee in het verdeel en heers van de gevaccineerden en de ongevaccineerden. Nee, het gaat echt over mensen die wel of niet voor hun grondrechten opkomen. Dat zijn de enige groepen die er zijn. En de mensen die dadelijk die derde prik moeten hebben, die gaan toch een bepaald bewustwordingsproces door, waardoor ze realiseren van, hé, wacht eens even, dit is niet wat ik wil. Waar het regime op rekent, en dat is iedereen die een verslaving heeft meegemaakt, die weet dat die tweede keer die drempel steeds lager wordt. En de derde keer nog lager en de derde keer nog lager. En dat is het normaliseren. Het normaliseren moeten wij niet laten gebeuren. Dus waar onze weerstand over moet gaan, is over elke stap moeten we weerstand bieden. Als die mondkapjes weer terugkomen, moeten we maximale weerstand bieden. QR-code uitbreiding, maximale weerstand. Derde shot, maximale weerstand. Constant dat bewustwordingsproces aanwakkeren. En we zitten al op een kantelpunt dat het merendeel van de bevolking al doorheeft dat het niet meer over gezondheid gaat, maar over controle. Juist. En dat moeten we constant blijven benadrukken. En daarom is het ook belangrijk om over regime te praten, over dictatuur te praten. En het maakt mij niet uit of mensen het ongepast vinden omdat het nog niet zo is als Wit-Rusland. Maar ik wil ook heel graag dat het niet wordt zoals Wit-Rusland. Juist. En als we niks doen, dan komen we daar zeker. Juist. En hoe zorgen wij ervoor dat de mensen die vooruitlopen niet worden afgemaakt? Ja, dat is een hele belangrijke. Ik krijg bijvoorbeeld zelf ook heel veel pushback in de media over me heen. Als je de media zou mogen geloven, ben ik een grote crimineel. Maar het grappige is, in de echte wereld, op straat, maak ik het tegenovergestelde mee. Elke dag, waar ik ook loop, komen mensen naar me toe om me te bedanken. En ik waardeer dat heel erg. Dus het is ook nooit vervelend. Kom naar me toe als je me ziet. Praat met elkaar. Spreek met elkaar af. Vorm gemeenschappen. Dit is de verdediging tegen deze coercion en intimidatie vanuit de media en vanuit het bestuur en politie. Door samen te komen, door te verenigen, door gemeenschappen te vormen, kunnen wij weerstand bieden. Oké, wat wij in Nederland gezien hebben, is dat de parlementariërs heel kritisch zijn op Curaçao
heeft de World Alliance of World Agents of Light. Agents of Light, World Agents of Light, een goed gedocumenteerde 11 punten document als dialoogdocument aan het parlement gegeven. Kennelijk hebben ze dat niet ontvangen. Van mij hebben ze het iedereen individueel wel ontvangen, maar misschien officieel via het parlement zelf niet willen ontvangen. Het punt is dat zij wel in discussie zijn gegaan met enkele Agents of Light en gezegd hebben, waarom hebben jullie niet bij de regering gebracht? Erkennen onze parlementariërs niet de macht die ze hebben, dat ze belangrijker zijn dan de regering? Ja, dat is een moeilijke, want kijk, de parlementariërs die vinden zichzelf het belangrijkste. De mensen in de regering vinden zichzelf het belangrijkste. In realiteit zijn de meeste mensen daar dom en ijdel en corrupt. En daar heb ik het niet over Curaçao, dan heb ik het over wereldwijd. Ja. Want deze mensen, en hier is een rapport van naar buiten gekomen, en dat is op instigatie van Omtzigt, van de Venice Commission. En die bekijkt dan dingen vrij kritisch van een afstand. En een van de dingen die naar voren kwam, is dat Nederland heel erg gevoelig is voor corruptie in ons politieke systeem. En dat is ook wat we zien. Het is een compleet door en door corrupt systeem geworden. En sommige mensen doen dan een beetje gekscherend over Curaçao, dat alles daar corrupt is. Ik denk dat Nederland veel corrupter is en dat juist die korte lijntjes in Curaçao dingen veel meer accountable maken. Het is een kleinere gemeenschap, waardoor het makkelijker is om met je politici te praten. En die politici die leven ook in die gemeenschap. In Nederland is het al afgeschermd en in landen als China of de Verenigde Staten is het nog veel meer afgeschermd. De afstand van een leider tot zijn volk is eigenlijk omgekeerd evenredig met de waarschijnlijkheid van een dictatuur. Hoe kleiner de gemeenschap, hoe kleiner de kans op een dictatuur. Ja, dat maak je wel een goed punt eigenlijk. Ja. Yeah, that's why I think the solution, or one of the possible solution, will be the unity of the people. Why? Because one thing we all agree upon is that we want to be treated fairly. We want to maintain our rights and our freedoms, and that's what we actually need to all stand on top of and keep praising, right? Because at the end of the day, if you lose your right, we all lose our rights and our freedoms, right? So I think we need to put more focus into educating people on what our rights and freedoms are, because a lot of people don't actually know that, right? And rights and freedoms are like fingers. You don't see the value of one finger until you actually lose it. Some people don't even know that they have them. So I think creating the community, or a community that shows that, hey, this is what we stand for. If you have been vaccinated or not, you should be standing up for the same thing. That's your right to choose or not to choose, and educate our people more in depth of what they actually are being strapped away from. Ja, en daarom is op Curaçao dus een groep mensen bij elkaar gekomen onder dus de World Agents of Light. Om met name mensen dus bewust te maken van wat zijn de mensenrechten die ze hebben op Curaçao in ieder geval. Waar kunnen ze deze mensenrechten terugvinden? Waar zijn ze op gebaseerd? Wat zijn de documenten? Wat zijn de organisaties die ze moeten handhaven? Et cetera, et cetera. Want het is inderdaad zoals Edison zegt. Je moet weten wat je rechten zijn. Want als je dat niet eens weet, ja, dan kun je ze ook niet verdedigen of handhaven of wat dan ook. Absoluut. En je zegt, Fitlen, tegen jou, bij deze willen bedankt en mogen God je wijsheid en kracht geven. Dankjewel, Fitlen. En daar kom je bij het punt van autonomie. Autonomie betekent niet autarkie. Het betekent niet dat je als individu als een helemaal afzondert van de maatschappij en dat je niemand nodig hebt. Nee, je zal altijd die gemeenschap nodig hebben. Dus die participatie in de maatschappij, participatiedemocratie, dat is het allerbelangrijkste. Het spreekwoord, al is de leugen nog zo snel, de waarheid achterhaalt hem wel, is alleen waar als mensen zich blijven uitspreken. Ja. En dit uitspreken, dat is een van je meest fundamentele rechten.
Je moet je blijven uitspreken en dan kom je inderdaad censuur tegen. Dan kom je haatzaaiing tegen. En daarmee laat je zien wat er mis is. Dus door te participeren, door je rechten uit te oefenen, kom je tegen wat er niet klopt in de maatschappij. Ja, kijk, dat is ook heel belangrijk wat je zegt. Je mag je natuurlijk uitspreken, maar het moet altijd wel met respect gebeuren. Je moet niet jezelf willen uitspreken door een andere te beledigen. Want daar gaat het alweer niet om. En dat zijn dus kleine nuances dat mensen wel moeten beseffen en weten hoe dat werkt. Want het is zo dus dat je als een van je mensenrechten is dus het recht om te spreken en om je te uiten, je gedachten naar voren te brengen. Maar dat moet weer niet ten koste gaan van een ander. In die zin dus dat je daarmee een ander schade toebrengt. Ja, er zit er één uitzondering in. Ik vind het wel goed om het debat op het scherpst van de snede te voeren. Dus als je een bouwde stelling naar voren brengt om daarmee een debat aan te zwengelen, dan is dat prima. Maar ik ben het met je eens dat een belediging om te beledigen, dat is not done. Dat dient geen doel. Wat ik zelf vaak meemaak, ik word per dag duizenden keren beledigd. Het maakt mij niet zoveel uit, want het gaat niet over mij. Het gaat over de zender. De zender zit in de knoop met zichzelf en projecteert dat op mij. Ja. Wat ik wel eens doe, is spiegelen. Maar dan wel op een manier waardoor ik geen geweld doe aan mijn eigen idealen. Ik ga iemand niet uitschelden, ik ga iemand niet bedreigen. Want ik geloof niet in dat oké is. Dat is niet volgens mijn eigen idealen. Wat ik wel zal doen, is een grapje maken. Het voorbeeld Mark van Ranst. Als hij het heeft over, laten we een hond noemen, je bent een oplichter. Dan zal ik misschien wel antwoorden in, kan jij als professor in de bedrogologie uitleg geven over hoe je dat dan het beste kan doen. Ja. En wat ik daar doe is niet per se beledigen, maar een spiegel ophangen. En het is een heel fine line. Dus als je daar geen gevoel voor hebt, dan zou ik daar gewoon helemaal weg bij blijven. Maar het spiegelen van dit soort gedrag heeft af en toe zin. Niet altijd. En er zit met social media ook een hele mooie blokfunctie bij bijna elk platform. Ik blokkeer dagelijks tientallen mensen, omdat die zich niet aan mijn normen en waarden houden. Dan hoef ik daar geen gesprek mee aan te gaan. Ja. En wij op Bangmas Profundo dieper ingaan op onderwerpen. Wij spelen het op onderzoek. We proberen het zo breed mogelijk te zien. We laten de beide kanten zien. Zelfs kanten die wij niet onze standpunt is, die hebben recht op hun kant. En alle censuur ook. Maar het is wel duidelijk dat er in Curaçao, in tegenstelling tot overal ter wereld, hier alleen maar niet gevaccineerden in het ziekenhuis zitten. Laat maar deze video spreken. We hebben natuurlijk na de eerste piek met elkaar gezegd, we gaan de zorg nooit meer zo fors afschalen. Want dat betekent ook echt gezondheidsschade aan een ander mensen die ander soort ziekenhuiszorg nodig hebben. Je ziet nu met het oplopen van die cijfers, dat toch weer op gespannen voet staat. Nu hoorde ik minister De Jonge zojuist zeggen, ik worstel er een beetje mee, want we moeten dadelijk maatregelen gaan nemen voor mensen die zich bewust niet willen laten vaccineren. Want zij belasten de ziekenhuiszorg. Hoe zit dat in uw ziekenhuis? Ja, het zijn niet alleen de niet-gevaccineerden die coronaklachten hebben of ook echt ziek daarvan zijn. We zien ook in ons ziekenhuis, dat in de Limburgse ziekenhuizen toch ook een behoorlijk aantal patiënten wel gevaccineerd zijn en toch opgenomen zijn. Maar uw ziekenhuis dus in die zin atypisch, niet alleen maar niet gevaccineerde mensen daar? We zien eigenlijk dat ongeveer 2 op de 10 van de patiënten is niet gevaccineerd. Dus het overgrote deel van onze opnames zijn toch gevaccineerde patiënten. Belangrijk dat er wordt gezegd is, we moeten zorgen dat alle mensen even grote kansen hebben om hun operaties en hun ziekenhuisopname om beter te worden kunnen krijgen. En dat er eigenlijk qua planning fouten zijn gemaakt. Want wie heeft gezegd dat je alleen maar... Curaçao hebben wij de Zeehorst ziekenhuis klaargestoomd voor coronapatiënten. En het heeft duizenden guldens gekost. Nooit gebruikt. Omdat het iemand anders is
om te bewijzen dat het weggegooid geld is. Dus dit zijn de nieuwe kreten, alleen maar op Curaçao zeggen ze met de nieuwe definities. Dat ja, het zijn gevaccineerden met onderliggende ziekten. Ja, en die onderliggende ziektes hebben je niet eerder bekendgemaakt. Bijvoorbeeld mensen die een nier hebben gekregen in Nederland, dat heel veel geld heeft gekost, dat ze 5 jaar, 6 jaar perfect met dat nier hebben geleefd. En direct als je de injectie krijgt, dat deze mensen sterven. Dat wordt allemaal verzogen en dat is allemaal jammer. Daarom heb je soms deze parlementariërs nodig. Zojuist hebben Hugo de Jonge en Mark Rutte bij hun persconferentie weer nieuwe maatregelen afgekondigd. Terwijl het hele verhaal over corona al lang in duigen is gevallen. De gevaarlijkheid ervan is teruggebracht in de cijfers tot een zware griep. De vaccins werken niet of nauwelijks, hebben heel veel vreselijke bijwerkingen. De maatregelen hebben helemaal geen effect op besmetting, de mondkapjes enzovoorts. En toch worden al die maatregelen weer aangescherpt. 1,5 meter, mondkapjes verplicht. Er wordt een wetwijziging nu in de maak om werkgevers te kunnen verplichten om ook vaccins bij werknemers op te leggen. Dus vreselijk allemaal wat er aan het gebeuren is. De weerstand in het land neemt ook alsmaar toe. Mensen gaan het gewoon zien. Mensen zien dat ze bij de neus zijn genomen, dat ze bedonderd zijn. Het is niet zo dat we hier uitkomen met vaccins. Het is niet zo dat we hier uitkomen als we ons aan de maatregelen houden. We komen hier nooit meer uit. Dit is een eeuwigdurende klem waar we in zitten, richting een totalitaire controlestaat waar we al onze vrijheden kwijtraken. Het heeft helemaal niets meer te maken met volksgezondheid. Het heeft helemaal niets meer te maken met een tijdelijke strijd tegen een heel gevaarlijk virus. En ja, het is dus vreselijk. Tegelijkertijd zie ik dat er heel veel mensen wakker aan het worden zijn. De afgelopen uur hebben we 230 nieuwe leden of iets dergelijks hier mogen ontvangen hier bij Forum voor Democratie. Dat is heel mooi. Mensen sluiten zich aan. Mensen gaan de strijd aan tegen dit dictatoriale regime dat vanuit een internationale conctie om de vrijheden in de hele wereld van ons af te pakken, dit nu in Nederland doorvoert. Andere landen zijn al wat verder. Ze volgen gewoon hetzelfde script. Je kunt precies voorspellen wat er allemaal gaat gebeuren. De winter komt eraan. Dus natuurlijk hebben mensen meer verkoudheid, meer ziekte. Ondertussen weigeren ze op te schalen in de zorg. Ook zoiets belachelijks. Je mag ook niet met een bloedtest aantonen dat je corona hebt gehad en dat je dus al lang immuun bent. Nee, iedereen moet die gifprik. Het is echt vreselijk, maar het is fantastisch om te zien dat mensen ook nu toch in deze hele moeilijke tijden steun vinden bij elkaar, samenkomen, samen ten strijde trekken, hun vrijheden beschermen en lid worden van Forum voor Democratie. Ik zou zeggen, doe dat allemaal, sluit je aan en ga op 7 november, zondag 7 november, samen met ons allemaal naar het Malieveld om te demonstreren voor je vrijheid. Ja. Yeah, I think it's excellent what he just said. But another thing that I will add to it is, if we want in general to fight against these coercion about QR codes and all these things, remember, if you're against it, don't only say, okay, I'm not gonna go and eat in at that restaurant. I'm not gonna participate. No, if don't be a part of it at all. Don't buy food to take out because you're helping their pocket regardless. Don't go to their businesses to actually buy clothes, whatever the case might be. You have to stop supporting the system in order to break the system. That I can say. That's for sure. A mí lo que era pensar que juntos só no hospital for the pandemia aqui, DVD, nós não survive. Também são coisas que se botar riba cruise ship, então é buraco riba de água tá llenando, tu rende, também balde água com cruise ship e nana, se nós não ajuda tapa é buraco. Willem, laatste. Ja, nee, dat clipje wat je net liet zien van Thierry Baudet, heel goed. Ik ben ook trots op de FVD dat ze het zo helder zien en er volledig voor gaan. En ik heb net al wat andere partijen genoemd die ook steeds effectiever en steeds helderder en steeds bewuster oppositie voeren. Maar FVD doet dat het meest efficiënt en het meest openlijk. Wat daar dan bij gebeurt,
En ik vind het mooi dat jullie dat clipje ook laten zien. Er wordt heel veel gesproken over dat FVD racisten zouden zijn. Dat ze tegen zwarte zijn, tegen moslims, et cetera. Ik heb best wel vaak met deze mensen gesproken. Ik kan er niks van zien. En ik heb zelf familie in Curaçao. Ik heb zelf familie in Ghana, in Japan. Ik heb het niet gemerkt bij ze. En het mooie van deze periode is, nu word je teruggeworpen op jezelf. En al die afleiding van je identiteit. Want we hebben het over LGBTQ, Extinction Rebellion, BLM, et cetera. Maar ik ben niet gedefinieerd door mijn kleur of door mijn seksuele geaardheid. Ik ben veel meer dan dat. En waar ik het meest door ben gedefinieerd, zijn mijn overtuigingen, zijn mijn idealen, zijn mijn normen en waarden. En wat je nu ziet, is mensen die leven uit hun idealen en normen en waarden. Dat zijn de mensen waarmee ik samen ben. En met die mensen moeten wij deze strijd winnen. Amen. Oké, ik wil jullie allemaal bedanken. Willem, Suleika, Edison. We hebben getracht veel informatie bij elkaar te brengen. Ja, bedankt Willem. Omdat wij een reactie wilden hebben, daarom hebben we gepland voor woensdag. Dat we een reactie kunnen maken op wat in Nederland wordt beslist. Want opperbevelhebber hier op Curaçao zal al deze aanbevelingen naar de Tweede Kamer van vandaag, als ze in een hoek worden gedrukt en ook heel veel accepteren, zal hier ook geaccepteerd worden. En de richting van een specialist, zoals de minister van Gezondheid, niet gevolgd wordt, omdat men een andere agenda probeert na te gaan, die niks te maken heeft met gezondheid, maar met controle. Ik wil nog wel iets aan toevoegen. Curaçao kan wel Nederland naapen met één uitzondering, dat ze wel degelijk, de regering moet rekening houden met artikel 101 van de staatsregeling, waarin bij ons wel degelijk staat dat de wetten kunnen worden getoetst, ook noodwetten, aan de staatsregeling als het gaat om schending van mensenrechten. Oké, hartelijk bedankt. En wanneer is de persconferentie? Onze persconferentie is vrijdag. Ik denk om 4 uur 's middags. Dat is dus 5 november. Dan hebben we 7 november een demonstratie in Den Haag. Dat is 12 uur verzamelen. En 1 uur dan gaan we met z'n allen lopen. En ik hoop dat iedereen daar komt. En ook alle Antillianen, alle mensen in Nederland die weten wat het is om weggeduwd te worden en als tweederangs burger te worden behandeld. Want nu is iedereen tweederangs burger. Ook de mensen die geprikt zijn. Ja. Want zij moeten ook door allerlei hoepels springen. Dit gaat niet meer over de een tegen de ander. Het gaat over verenigen. Dat hebben we altijd gezegd. Het gaat om de humans. Ja, precies. Want ik heb ook familieleden die gevaccineerd zijn, die gezegd hebben nooit meer dat te doen. Maar dat is hun beslissing of ze het wel doen of niet doen. Dus gezamenlijk moeten wij dit aan en voor elkaar zorgen. Want zij moeten voor mij zorgen als ik in moeilijkheden kom. En als hun in moeilijkheden komt, heb ik mijn vrienden die in de natuurgeneeskunde werken, die via behandeling met speciaal koper, zink en andere supplementen, de spike, als die spike losgaan en de eigen immuunsysteem van de gevaccineerde aanvallen kan balanceren. Dus mensen, hartelijk bedankt voor jullie aandacht. En dan zal ik eindigen met eigenlijk deze. Nossa viva vida, nossa sinha interpretar, nos juicio cu valor, nos sentido y sentimento, nos respeto pa naturaleza, nos orgullo y nos herencia, ser dueño de nos territorio, capitán de nos botirema, percurar pa nos país.
Diriginos por venir, líbranos de indiferencia, forma unión, conos escudo y bandera. Donami un manco sol, mas que da for di leu, donami un sunci corso di buon corazón. Reconocenos tu esfuerzo, tu valor, educanos y anos historia, unos y una, apianos idioma, mantenernos bon costumbre, disa, viva corso, queda en casa, bebe agua caliente, tiene distancia social, lavabo manan con frecuencia, tosa de moco ti brasa, tapa boca y lister de leche y papel, no glomera para evitar transmisión avisa. Percurra pa nos país, diriginos por venir, líbranos de indiferencia por unión, unos escudo y bandera. Donami un man corso, mas che da forni leu, donami un sunci corso di buon corazón. Nos mester vela patur, tanto grande cuchiqui, nos interés, danos responsabilidad, lava constancia, visti ans con, quita zapatos, speit, desinfectar, guerra contra virus, curro pa maleza, stop con mal costumbre, stop con mal manera, stop con deterioro, virus convivencia, van alza e potencia, y los pueblos di corso, percurapanos país, diriginos por venir, líbranos de indiferencia, por unión, unos escudo y bandera. Donami un man corso, mas che da for di leu, donami un sunci corso di buon corazón. Dami dos, dami dos, dami dos corazón, dami un man corazón.